We waren er zo klaar voor. Een ouderwetse festivalzomer. Dus dit was balen. De cijfers zijn duidelijk. Meerdaagse evenementen, bijvoorbeeld bij dancefestivals in de open lucht of in tenten, zijn nu niet mogelijk. En voor eendaagse evenementen die nu wel plaatsvinden, blijft een placeringsplicht gelden. Ongeplaceerde evenementen zijn dus niet toegestaan. Geen feestelijke boodschap en in ieder geval bye-bye Summer of Love tot half augustus. En daarna dan? We weten, besmettingscijfers laten zich lastig voorspellen. Maar er zijn nog veel meer onzekerheden voor festivals. En niet voor niets schreeuwen ze daarom om duidelijkheid. Want coronabesmettingen zijn niet de enige factor. Achter de schermen speelt nog veel meer. Dit is het struikelblokkenschema van de nazomer of love. Stel, de boel mag half augustus weer open. Dan is dat alsnog geen garantie dat je je kaartje kunt omzetten in een bandje. De onzekerheden van festivals zijn nog groter geworden dan ze al waren. En dit zijn de belangrijkste obstakels van het festivalterrein. Obstakel nummer 1. Onzekerheid over het testen. Het plan was dat elke bezoeker op een meerdaags festival zich elke 24 uur moest laten testen bij een testfaciliteit op het terrein. Dat was al ingewikkeld en onduidelijk voor festivalorganisatoren, maar nu weten ze al helemaal niet meer waar ze aan toe zijn. Veel festivals gaan door met de organisatie omdat ze na 13 augustus plaatsvinden en officieel dus nog niet zijn gecanceld. Want de boel nu zelf afblazen betekent geen geld terug uit het garantiefonds van de overheid. Maar het gebrek aan duidelijkheid over wat er na half augustus gebeurt zorgt naast het testen voor allerlei organisatorische zorgen. Ik wil gewoon eigenlijk minstens een maand van tevoren weten, gaat het door of gaat het niet door. Denk alleen maar aan hoeveel eten mensen nodig hebben, 75.000 mensen. En nu dit soort festivals tot half augustus in ieder geval niet doorgaan, is er ook minder tijd om dit goed voor te bereiden. Eén ding lijkt wel zeker, rijen worden er niet korter op. Dan, obstakel 2. Wie tapt jouw biertje? Er is in Nederland op dit moment te veel werk voor te weinig mensen. Er zijn fikse personeelstekorten en niet alleen bij de bar. Denk ook aan licht- en geluidtechnici, beveiligers, op- en afbouwers, schoonmakers, verkeersregelaars. Alleen al bij een festival als Mysteryland werken zo'n 5000 mensen. En die zijn er niet. Niet genoeg. Vorig jaar stonden er eigenlijk 1200 festivals gepland. Goed voor zo'n 27,4 miljoen bezoekers. Uiteindelijk gingen er maar 190 door, goed voor ongeveer 1,4 miljoen bezoekers. Dat is evenveel als in 1985. Een enorme kaalslag. Veel werknemers moesten worden wegbezuinigd, bij poppodia zo'n 20%. En Mojo, de grootste concertorganisator van ons land, moest 1/3 van zijn personeel ontslaan. Net als bij Best Kept Secret, AFAS Live, Ziggo Dome, Ahoy en heel veel andere plekken. Wie niet aan het werk kon, ging op zoek naar iets anders. En dat is lastig voor festivals die nog op de planning staan of die aan het voorbereiden waren. Weten ze bij de Zwarte Cross, het grootste festival van Nederland, maar al te goed. De Zwarte Cross gaat ook dit jaar toch niet door. Nu zie je hier een heel leeg veld. Hier staan we dus in de loop, zeg maar, naar de crossbaan toe. Het is eigenlijk het hartje van het festival. Corona gooide letterlijk en figuurlijk roet in het eten, waardoor we genoodzaakt waren om het te verplaatsen van juli naar september. Dat de kans groter is dat het in september wel door kon gaan. Alleen de problemen stapelden zich op. Wij hebben ongeveer 8000 mensen per dag nodig. Heel veel scholieren die vakantiewerk doen. Ja, en in september zitten ze of op school of zijn ze allemaal weer vol aan het werk. En dat maakt het lastig. Een deel van het personeel dat normaal dus lekker in de achterhoek staat te knallen, heeft nu een andere baan. Heel veel mensen die in de evenementen werken, die hebben ervoor gekozen om de GGD te gaan helpen. Zowel met vaccineren als met testen. Waar ook ondertussen alle materialen voor wordt gebruikt. Je hoort het al, probleem nummer 3. Materiaal. Want daar is een tekort aan. Dixies, portocabins, vloerdelen, hout. Het is een leuren om spullen en daarvoor geldt, hoe cru ook, de een zijn dood is de ander zijn brood. Toen het Belgische Tomorrowland werd afgezegd, goed voor zo'n 400.000 mensen, maar waar de politie te weinig mankracht voor heeft, kwamen er opeens voor de Nederlandse festivals een hele hoop dixies vrij. Maar niet alles is zo opgelost.
Neem het tekort aan hout nodig om een stage te bouwen of voor vloerdelen. Zelden was dat zo schaars als nu. Door onder meer onze coronakluswoede steeg de vraag naar hout. En ook een stelletje kevers in Canada verpesten daar bijvoorbeeld de houtkap. Wat dat betreft is het dus op een houtje bijten. Oké, stel, de nieuwe maatregelen hebben effect. Er is genoeg personeel. Het testen op meerdaagse festivals lukt. En de dicties staan opgesteld. Je bent binnen, zonnetje schijnt, je bent al je vrienden kwijt, drankje erbij. En dan staat er niet een internationale line-up met Billie Eilish, Kendrick Lamar of Tame Impala. Maar een andere artiest waar je nou niet per se een kaartje voor zou kopen. Want dat is uitdaging nummer 4 voor festivalorganisatoren. De artiesten. You gotta see this is Yeah. Hoe lever je een vette line-up in coronatijd? We vroegen aan de directeur van Lowlands waar hij tegenaan loopt. Artiesten die toch beginnen te twijfelen of ze hun tour wel rondkrijgen, dan wordt het snel ingewikkeld als je bijvoorbeeld in quarantaine moet of als je nog niet allemaal volledig gevaccineerd bent. Omdat al die regels per land of per continent zo verschillend zijn, kan het een reden zijn om te zeggen van nou, het gaat toch niet lukken. He, dus Amerikaanse acts die over moeten komen hebben veel hogere aanloopkosten. En als die dan maar 2 shows kunnen doen, dan zeggen ze van nou, ik kom volgend jaar wel. Festivals weten dus pas half augustus of ze artiesten definitief kunnen ontvangen. En artiesten kunnen hierdoor in de tussentijd besluiten om af te zeggen. Als ze het überhaupt al aandurven met de kleurcodes en de quarantaineregels die dan gelden. Daar gaat je hoofdact. Een beetje flexibel op artiestengebied moet je als bezoeker dus wel zijn. Oftewel, soms gewoon even meezingen met de faceband. En er is nog iets. De vijfde onzekerheid. Vergunningen. Die heb je als festival nodig vanuit de gemeente. En zij kijken onder meer of het festival wel verantwoord georganiseerd kan worden. En als een festival verplaatst, is het maar de vraag of hij zijn vergunning behoudt. Dat ging al mis bij Awakenings, een van de grootste technofestivals ter wereld. Zij gingen eerder van juni naar september, maar kregen de vergunning niet rond. Omdat er in die tijd al te veel evenementen waren in die omgeving. Met ook Mysteryland en Formule 1 op de planning kunnen hulpdiensten dat niet aan. En nu nog meer festivals mogelijk gaan verplaatsen naar een later moment, kan dat logistieke probleem nog veel groter worden. Al met al, zelfs als we in augustus weer mogen, een hele hoop losse schroeven dus. En misschien weinig losse heupen. Festivals en evenementen van voor 13 augustus, die nu dus toch zijn afgeblazen, krijgen in plaats van 80 nu 100% van de gemaakte kosten terug. De overheid zet daarvoor 520 miljoen euro opzij. Maar dat geldt dus alleen voor evenementen van voor 13 augustus. Voor die daarna blijft het allemaal onzeker. Voor jou als bezoeker geldt, of je krijgt je geld terug, of je feestje wordt verplaatst. Maar hoe dan ook, je moet nog heel even wachten voor je weer los kan. Midden in al die onzekerheden weten we één ding zeker. Niets is zeker. Wel zeker, op dit kanaal elke week nieuwe video's. Dus abonneer even. Dat is namelijk wel een feestje. Tot de volgende!